Sportclub Cambuur spelen juist een oefenwedstrijd in Almere City. In snits kregen de Ljouwerters wel de betere kansen. Liekers hier met Sebastian Stebletski, maar scoort waard er net. Toch wie Henk de Jong met het 0-0 liek speelt in de eerste divisionist net ontevreden. Dus zegt dat het tot de 30 minuten goed ging en dan wisselt 5 keer. Dat had mij belasting te maken, omdat de groep vrij liets is. Ja, maar we om de 30 minuten wisselen, hè. Die jongens kunnen 60 minuten spelen. Nou, als je even dat de voetbal voort is, dan komt het weer. En dan op een gegeven moment, als we wisselen, is het weer even voort en dan komt het weer. En dan zitten we er terug in. Maar ondertussen hebben we, denk ik, 3-4 dikke kansen. 2 keer de lotte voor de lege goal. Ja, die moet er binnen. En dan is het gewoon 3-0 of 2-1 of 3-1. En dan is het gewoon een normale uitslag. Maar dat is gewoon dwars erin. En ik zou gewoon het voetbal en wat we trainen. En dat is goed. De selectie krijgt het drok tak een weekend. Vreed speelt het Cambuur in Menaan, in Volendam. En een dag later komen de Ljouwerters in actie in Kolm. Daar is eredivisionist de Graafschap dan de tegenstander.